Storm Amy zorgt joert voor huddewien en stortbuien. Code geel wie van krijgt, maar dat geldt nu alleen nog voor het watergebied. Verskaten afveerten van en naar de watereilanden binnen Skrost en gewoon parkeerterreinen op Skielge en bij Holwert waren leeghellen. Er is een kans dat de Willem Barendskade op Skielge en de P1 bij Holwert onderstroepen zullen. Storm Amy kwam rederij Wagenborg oer het mat. Want dit lege parkeerterrein P1 is in het stormseizoen altijd dicht. Maar deze storm kwam heel betiet. Steen naar een grote vodhelactie justerjoen nog een stikkers fjouwer auto's. Maar die willen ju het vodhellen, want er wordt de komende nacht en morgen nog volle meerwetter verwachten. Parkeerterrein P2 bij Holwert, achter de Zeediek, staat nou helemaal vol. Het gaat om 660 parkeerplakken. Net alleen nog auto's worden verplaatst. Boeren ben ik druk dwaande mee het vee uit de gruiden te hellen. Bij Bleia en Verwert wordt het vee uit het Boetendiekse gebied hellen en op stal zet vanwege het hege wetter.